Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. You shake my nerves and you rattle my brain. Too much love drives a man insane. You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. I let you love what I thought it was funny. You came along and woo, now honey, I've changed my mind. This love is fine. Goodness gracious, great balls of fire. Kisses, baby. Feels good. Hold me, baby. Well, I want to love you like I love a should. You're fine, so kind. Got to tell this world that you're mine, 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 mine. I chew my nails down and I twiddle my thumb. I'm real nervous, but it sure is fun. Come on, baby. It drives me crazy. And it's just great balls of fire. Dit is Noordewien. Hoi en welkom bij Noordewien. Je hebt bij mij een bijzondere gast onder de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Het is een man die ik al een hele tijd ken als muzikant. Hij is vaak te gast als onderdeel van een duo. Wijma en Van der Werf, maar Joert zit hier alleen aan tafel. Anno Van der Werf, mooi is de best. Welkom. Ja, dankjewel voor de uitnodiging. Ja, te gek. Reden is eigenlijk dat je al heel lang meedraaist in de muziekwereld. Dat ik maar van al je projecten dwaan de best. Het zit ik alle kanten bovenop. Van greatest hits tot Friestalig, van blues. Ja. Ben er ook genres die net beheerst trouwens? Nee, ja, zeker. Die ben ik. Van bijvoorbeeld metal ben ik net heel goed in. Vind je het wel leuk dan? Ja, ik vind het absoluut. Ik heb peren gitaarleerlingen die doggen metal. Die inspireren mij wel om het zelf te gaan. Ja. En nou ja, maar het is net mijn muziek. Dus al die muziekstijlen die komen een beetje voort uit de top 2000, uit de muziek die is op de radio juist. Eigenlijk komt de muziek, de mainstream muziek, die waren altijd bij mij thuis draait, zeg maar mijn broers en zussen. Is die de radio altijd on? Of waren er plaatjes draait? Na de radio stier wel on, inderdaad. Omroep Friesland destijds, dat is ongetwijfeld. Want meer... nou ja, mijn broers en zussen die gingen wel Radio 2, Radio 3. En ik heb 2 broers, Wiebe, die heb ik nog steeds. Wiebe er nog. Willem is er net meer, die is met een auto-ongeluk omgekomen in 84. Dus maar die 2 broers, Wiebe en Willem, die ben ja in de familie van de Werf legendarisch met hun stereoapparatuur. En wie de beste pick-up hier. En wie de beste cassettedek hier. Oh, dat een beetje echt bij elkaar opbieren. En... Ja, ongelooflijk. Wie hebben hier dan weer een dual pick-up kocht. En dan ja, Willem hier dan... Nou, die hier dan weer een torens pick-up. En dat buitelde altijd al die roer elkaar heen. Hè. Maar bijvoorbeeld mijn cassettedeks... Nagomitsi cassettedek moesten komen. Want dat was het juf van het. Ja, dan hier of Wiebe of Willem hier dat als eerste. Ja, dan hier de oren ik. En ja, dat inspireerde natuurlijk die muziek. Hè, die zij draaiden. Wiebe, wie helemaal fan van Status Quo. Down Down stiet mij bij. En we gingen een soort muziekkamer thuis. En ja, dat mochten ze dan ondersteund met hun eigen stereoboxie. En dan weer bij Wiebe altijd Status Quo. En ik mocht dan als 4-jarige jonkje op een gong wel even mooi luisteren. Want ik mocht net bij in die kamer. Oh, dat mocht er net in? Nee, dat was traumatisch. Maar te jong eigenlijk om mij te doen dus. Ja, nee, te jong. Geweld. Ja. Maar ja, Down, wie dan altijd dat jerk op een gong. Dat vond ik geweldig. En dus en een rollover laid down. Dus dat, wist wel, had ik dat nou in feesttenten spullie. Dan vliegen echt de klompen die om de eren. En dan tinken van Wiebe. En dat vind ik dus heel grappig. Is hij nog zo'n liefhebber van apparatuur, maar ook van de muziek? Of niet? Nou, vooral van de muziek heeft hij nog steeds... hij heeft bijvoorbeeld alles van de Stones. Net meer op plaat, zei hij, maar nou heeft hij alles op cd. Ja. En
Maar zoals Willem bijvoorbeeld, hè, mijn overleden broer, die wie volle experimenteler. Dus die ontdekte volle meer nieuwe bands. Dus die had bijvoorbeeld U2 nog ergens in Hadwiet jongen. In een heel lied Seelsie. En toen wie het dan niks. Hè? En misschien hoe groot dat worden is. En Willem kwam met platen van U2 thuis. Van de Simple Minds kwam Willem thuis. Dus ja, we gingen van wie eigenlijk gewoon de rock and roll. En van Willem de Cure, Simple Minds, U2, wat toen groot wie is, zeg maar. Hoe oud is hij worden? Hij is 20 geworden. Zo. Ja. Ja, dat is echt wel een klap geweest in de familie. We hebben een katholieke familie. Hè, maar dus we hadden het net heel... Het mooiste wie eigenlijk dat er een heel soort meisjes jong overlijden. Dan is het vaak... Dan komt het hele dorp los. Hè? Ongeacht, ik meestal die stil net verwacht is. Toen ik weer 11, ik stierde naar de Sjen. Maar dat heeft me nog alles wel ondrepen. Ik zie mijn hart eigenlijk nog nooit gewoon schoond. Maar die heeft alles bij me gejankt. Hoe stoert wat pleegt op die leeftijd? Alve, dat zit er wat tussenin. Hè? Van, Ja. beseft hij wel dat het verschrikkelijk is? Ja, ik vond Willem wel heel cool. Want Willem weer van de muziek en mooi kleren en een goede squam moest hij hebben. Wel een beetje voorbeeld. Zeg maar. Ja, hij was een rock'n'roll, was hij. Hij werkte in de horeca bijvoorbeeld. Dat vond ik ook beer interessant. Hij werkte in Bar de Witte Kat in Snits. Volgens mij is het er nog. Ik weet het eigenlijk net. Maar, en hij wie geluidsman. Hij die MTS in Snits. Een echte stoere broer. Ja, dat wie echt een stoere jongen. Ja. Gewoon, en omdat hij uitgaans... ja, dat vond ik super interessant. Ja. En dat hij iets met muziek die en ja, dat hele uitgaan en zo. Dat triggerde mij natuurlijk ook. De ironiewol, zal hij ik. Ja, Dat nota bene dankzij een van die zussen ja, best belangrijk te spelen. ja. Ja, wij gingen... Nou, mijn zus Paula... Bedankt Paula. Die had de gitaar gebracht hier bij ons thuis. Want Paula eigenlijk, die was echt muzikaal. En die had 4 pianoles hand. En thuis bij iedereen pianoles. En er waren net... mijn broers hadden net heel volle madiend. Maar Paula, die waren er echt tot triggeren. En dus die gingen echt oefening. Dus dan was het goed. Ja, dat vond ik ook weer leuk. Maar zij kon al die klassieke stikken spelen op piano. Dat kan ze nog steeds. Maar zij er net in trokken in, dus? Nee, ze had ik wel in bandjes spelen. In Why Not. Ik nog een band die ik nog bestied. En ik ging wel eens maar naar de oefenronde. Dat vond ik prachtig. Ze speelden nummers van J. Giles Band bijvoorbeeld. Maar ik wil van U2. En ik wil Springsteen nummers. En uit die band is Wild Power uiteindelijk weer ontstiend. Maar Boca Riepma, Rudolf Valk. En het is lang lint. Maar in principe, Paula die zorgde ervoor dat er een gitaar in huis kwam. Want ze moest voor haar opleiding een vervoerbaar instrument hebben. Dus dat denkt ze thuis. Dus Paula, wat speel je? Nou, weer prachtig natuurlijk. Ja, voor Astrid ik. Dat hoorde zus van mij. En dus Astrid ook proberen. Astrid kon ik jongen. Dus oké, nou leer mij dat ook eens. Hè? En samen verder. En op een gegeven moment, de jongste trein, Astrid, Ate en ik. Nou, die maken haast ruzie om die ene gitaar. Want we wilden oefenen, iedereen wil oefenen. Ik short van me. Ja. Ken je hem, ken die familie verder net, maar voor mij gaat het in een heel product gezin. Zag van, Ja. ik wel, nee, ik. Ja, precies. Ja. Wie je op een gegeven moment de afspraak. Gitaar. Ja, in de afspraak van wie het eerst thuis kwam, uit Squallen, die mocht hem. Wist je? En kennelijk kon ik heel hard fietsen, want ik zie hem altijd voor gauw. En maar ik baalde dan ik weer dat Astrid dat ding weer achter haar huiswerk tafel. Ja. Dat ding werd hier. Zei van, dan moest toch net huiswerk nooit zien. Ja, mij dat ding even. Maar
Maar ja, daar hebben we achteraf, de kunnen we er nou hartelijk om laten. Ja, maar de strijd op dat moment is vrij serieus. Ja. die Maar, irritatie ik wie heeft wel, vaak, dat wil ik- ik wezen. Ja. Ik wie wel trigger, terug gewoon het hele gloed en de sound. Het wie natuurlijk een rodding. Hè. Het wie een hele goed gitaar. Maar ik wie wel trigger toch G-akkoorden en D-akkoorden en C. En de kost ook gauw de Stones mooi spelen. En de Beatles. En ja, dat wie een openbaring. Dus ja, dat ben mooie verhaal. Dat die gitaar gewoon zat tot leven kwam. En dat al hier in een boerenpleet. Want Ja, de ouders wie een boer. ja. En dat weer gewoon klassieker op een boerenpleet in Ja. Burger toch net. Ja, je hebt eigenlijk in een borgerij die stiet precies tussen Wommels en Burgerdien. Dat is een fietspaad langs. En eigenlijk op de helft van het fietspaad, daar stiet die borgerij. En ja, daar ben ik binnen. En maar ja, daar wie het gezin dus ik. Waar wij je er nou? Werd het er nog familie of net? Nee, er zijn al met wolmeisken uit die komen vlakbij Reehuiswaai, Lutje. God, hoe heet het er? Nou, ik ben even de naam kwijt. Maar ja, dat stiet los van de familie. Dus dat is gewoon weer uiteindelijk van, ja, door ouderdom en mijn mem daar uiteindelijk weggegaan. Mijn huid is 3 jaar overleden. 3 jaar lint. En ja, op een gegeven moment was mijn mem ik te oud om daar te wennen. En dus die wennen het nou in Ljouwert. En de plaats is verkocht. Nee, dan kies dan weer een nieuw appartement voor KB. Is er ooit iemand van je gezin, van de zoon bij hem was die het hoe waren had om echt boer te worden? Nou, van ja, Wiebe, wie eigenlijk, mijn oudste broer, dat wie echt wel een. Die hield wel in hem. Ja, nee, die had de haven al maken en toen is hij werking gegaan bij de Galema's. Ja, dat is ook best wel een bekende Fries, die Sjoerd Galema. Nou, Wiebe die werken dan bij de huid van Sjoerd en Jan. Dat ben ik, 2 broers. En nou ja, daar wie Wiebe altijd doen melken. Toen werden Wiebe nog gewoon bij ons thuis. En, Maar het is er net van Kaam dus. nee, die borgerij is eigenlijk. Mijn huid wie eigenlijk wel een soort dedicated boer. Hij had 30 jaar boer geweest. Maar hij had het maar yield gewoon. Hij kwam nooit uit. Op een woord. De hier zakenman. Nee, het was absoluut niet een zakenman. En uiteindelijk, mijn huid is, of zo zeg ik hem, is altijd wat een dromer geweest. En dat is iets wat ik heel erg in mezelf herken. En wat ik dus eigenlijk van hem mee heb gekregen. Hij droomde ik van, hij speelde wargel in het kerk altijd. In de katholieke een kapel in Burgwet. Dus daar droomde hij eigenlijk van. Maar ja, hij moest natuurlijk van zijn mem, moest hij de borgerij nemen. Ja, en die generatie, er zit meer dwang en drang Oh, enorm. om het over te nemen dan die generatie eigenlijk. Hoor. Dat ligt Ja, in, zeker. Maar die borgerij, nou ja, eigenlijk is het een mislukt verhaal. Hij had 30 jaar boer geweest, dat is goed geweest. Hè? Dat Mooi leven gewoon. mooi leven hand. En ze konden daar, hè, de kei ben toen verkocht, het loon is verkocht. En het is krijg you before die ben we, want er is een heel soort yield mooi gemoed, maar geen weet eigenlijk waar dat yield is. En dat maakt het niks meer uit nou. Hè, het is goed zo. Nee, maar het is wel wat eindigen in een soort vage... Ja, en daardoor kon mijn broer Wiebe de borgerij net opnemen. Ja, dat was een teleurstelling natuurlijk. De hebben het eigenlijk, nou ja, ik ben katholieken, alles de doopvot in. Maar dat soort verhalen is heel moeilijk om in zijn familie te vertellen. Dat is een beetje het lot van de familie misschien, van dat gezin. Ja, dat is misschien wel het kruiske van Ja, dat huis of zo. Maar ja, dat zat iedereen zijn kruis. Maar Wiebe die draagt dat het meest, denk ik. Want die hier echt ambitie erin. En nou ja, maar Wiebe is het helemaal goed komen, want die hier verkering met een vrouw in de buurt, Mieke. En die had ouders hier in een borgerij. En uiteindelijk kon hij die borgerij nemen. Nou, hoe mooi is dat? Uiteindelijk toch nog boer worden. Ja, Ja. ja. Nou, net alles eindgoed, al goed, maar wel een redelijk Ja, nee, maar mooi stukje er nog gewoon. ja, iedereen kan zich enorm zelf redden. Hè? Omdat
inderdaad net heel vol over emoties praat. En mezelf alles uitvinden. Maar in Grutlijn is het met alle zo'n eigenlijk best wel goed kan. Ja, Dus jong. mag ik het zo stellen? Ja, iedereen, dat zei mijn mem ik altijd nog. Mijn mem leeft nog. En die, Hoe oud is mem? 89, die wordt volgend jaar 90. Taai, als Maar die, leren. ja, die kennen alles zelf nog. Ja. En maar alle band, ja, omdat die fantasie, hè, moest alles zelf doen. En iedereen leert zich op zijn eigen manier zien. En dat vind ik leuk. Iedereen doet eigenlijk iets heel anders. Want iedereen heeft hele andere fantasieën in het leven. Hè, we hebben een verpleegster, we hebben een muzikant, we hebben iemand in een bouwbedrijf, we hebben een boer. Hè? We hebben een journalist in de familie. We hebben een vrachtwagenchauffeuse. Ja, het is ongelooflijk. Ja, maar geen Brutse leven is gelukkig. Nee, dat is wel... dat vind ik mooi. Dat is Nou ja, toch hier wel- op de zon, dat is... Ja, Hè? ik kan me best voorstellen dat er iemand mislukt of zo. Nou ja, of een leven leidt, dat je denkt, dat is altijd... daar heb ik wel eens een sliepeloze nacht van hoorn. Dat zijn ook het weer van ons hoorn. Ik bedoel, het leven is... Ja. Het leven is best wel een gedoetje natuurlijk. Maar in Gruttelijn... Ja. Hij het best aardig met zijn al dingen. Ja, dat is helemaal net onaardig. En als je zeker ook zag, wat er al hier Sint-Wurg in de wereld gebeurt en hoe slecht mensen het treffen kunnen, nou, dan knip ik in mijn hand. Het is echt geweldig. Jerry Lee Lewis, The Great Balls of Fire. Een opname met Joontje Zoon 50. Wie hebben er super correct mee, het programma. Op die fysiek, want ik ga natuurlijk, kijk, daar de horrorvraag stelt. Zoest 4 plaat nu zie je willen. Dat kind er moeiteloos 50 worden. Ja, zeker. Dus ik denk dat ik die aardig prikkel heb. Ik hoop op een goede manier. Grootheid, Jerry Lee Lewis. Maar er zijn meer grutheden. Waarom hem en waarom dit nummer? Nou, ja, Great Balls of Fire is eigenlijk elk optreden wat ik dient heb. In bandverband of alleen nog, of maar Reinoud, maar Wijmer van der Werf. Altijd Great Balls of Fire. En we gingen op een gegeven moment een squalband. En dat komt eigenlijk door Wouter Priester, dat wie een handvaardigheidsleraar. Bij ons op middelbare squal. En zat Kink Reinoud en Freddy ik. En, maar Freddy zie ik in de squalband. Onder leiding van Wouter Priester. En Wouter Priester wie helemaal gek van rock'n'roll. En dus die kwam aan Great Balls of Fire omzetten. En Freddy vond rock'n'roll ook te gek. En Freddy echt een goede rock'n'roll stem. En het was gewoon een leuk nummer. Maar toen waren we 15 of zo. En sinds die tijd hebben we altijd Great Balls of Fire spelen. En als Wouter nou nog eens tien komt in Balls, dan is het van, hey, hoe is het? Ja, ik speel hier nog steeds Great Balls of Fire. All right, zei hij dan. Dus het iets goeds die, een sleutelfiguur. Dat je hem in het rock'n'roll bejaardenhoes zitten. Ja, en nee, dan nog. Ik denk dan nog dat ik hem speel. Ja, Ja. mooi man. Goed zo. Ja. Ja, de volgende is ook een absolute klassieker. Kijk hem wel nemen. Net alleen de man zelf, maar ik het noemer. The River en Bruce Springsteen. Ja. Maar straks wel even wat meer over vertellen. Want ik denk dat Bruce Springsteen voor die best een hele belangrijke muzikant best is. En net alleen Zeker. vanwege The River, maar echt de wijze waarop hij leeft, dien had, zijn Ja. carrière, Zijn vorm drive. jong had, et cetera. Ja. En dit is een van die favoriete nummers van hem, The River. Ja, ik heb even wat dingen opgezocht. En deze, hij zongt het eigenlijk gewoon glashelder. En dat vind ik echt fantastisch. We go down to the river, and into the river we dive. Oh, down to the river we ride. Absolute klassieker, The River en Bruce Springsteen. Stier op het lijstje van mijn gast van Joert. Arno van der Werf, muzikant. Wijmar van der Werf, jij het vaak bij Omroep Friesland. Maar hij doet nog volle meer in de muziek. En daar praten we straks ook nog verder over. Mooie projecten, onder andere bij mij de blues. We gingen het leven hoe zijn jeugd. De broers, uiteindelijk via de zus onder een gitaar kwam. En ja, op een gegeven moment denk ik altijd bij muzikant komt er een soort moment, blijkbaar. Dat denk ik wil in een band spelen, ik wil optreden. Ja, dat Is dat geleidelijk bij die gong? Of is dat Nou, dankzij een band? ja, op West? Squallen. Ja. Wij gingen op de middelbare Squallen op de Titus Brandsma College in Balzert. Daar hebben we zitten. Daar ben we begonnen met squalbands, onder leiding van Wouter Priester. We gingen bijvoorbeeld een leerlingenvereniging. Ik onder leiding van Wouter Priester. En
Maar daar organiseerden dan squalfeesten mooi. Dus nee, en dat is echt heel leuk. Want bijvoorbeeld Jan Buis is maar Bust in Loes een keer langs geweest op een squalfeest. En dat kwam echt, we een hele club. Die wie een eigen lijf van muziek. Astrid en Aten, mijn broers en zus, die zit er ik bij in. En Bas Jacobs en Hein de Haas en Freddy Wijma en Reinoud. En we winnen alweer, we met een goede band op een squalfeest. Dat is het summum. En we spelen natuurlijk zelf in de squalband. Dus ja, dus soms gewoon een squalband. Ik nog een soort voorprogramma wezen op zo'n grote band. Ja. Die van Jan Buis, dat vond ik echt wel een mooi voorbeeld. Want die zag ik mij aten op een straatfestival hier in Gjouwert. En hij speelde gewoon echt, dat weer echt te gek. Dat weer al je funk, mooi blazers. En hij speelde gewoon echt die hele feesttent omflarden. Ja, dat vond ik prachtig. Ik zou dat nog ook op het squalfeest hebben. En Wouter Priester, die koe al die mensen nu Gjouwert. Willo de Beeld en Jan Buis dan en Melvin en nou ja. Werk als jongetje nog heel heegtje op zich. Ja, en die oude werkwijze vergeleken met Bols, had je meer kansen natuurlijk om wat te spelen, denk ik. Ja, en hij is hier, al die Ljouwerter muzikanten, ja, daar zijn echt gestudeerde muzikanten bij. Hè. Nou, dat vond ik ook nogal wat. Zeg wel wat bij op dus. Ja, jongen, ik was gewoon bang voor ze. Dan kwamen ze gewoon en wisten, dat ben een muzikant. Oh ja, dan stond het even, nou, Wouter is ontvangen natuurlijk. Ik heb wel eens hand. Ik heb een keer een bandje, want ik werd ergens. Die heette de Bob Collar. Nou, net wie een soort soul-achtige theater. Wie het haast. Formatie. Nou, dat werd jarenlitten. Wouter Priester. En dat bespreken natuurlijk, hè, machinaal. Want iedereen hier. Iedereen moest het om eens wezen. Of er zo'n soort band mocht komen. Maar dat vond ik dan leuk. Wouter zei, nou, belly dan maar met het management van de Bob Collar. Ja, hoe oud best zegt je of zo? Het bakkelen een telefoon. Gewoon met de telefoon. En een draaiskief of net. Ja. Uiteindelijk, hoe duur ben je hem dan? Het was veel te duur. Maar die live wond wel onderhandelen. Oké. Nou had ik een gedeelte zwartkoe. Ik zei, dat is goed. Maar ja, moest ik natuurlijk weer wel lezen in de leerlingenvereniging. Dat hield dan net regelen, zeg. Nee. Ja, toen winnen dan wel een hoop contant geld of zo. Nou, de Bob Collar is vulkaan. Ja. En dus, maar zulke soort dingen, van op die middelbare school, steekt het van de muzikanten. Wie een oude bandsymbool zit. Hier is die zitten bij Astrid in de klas, de jongens van Deadline. Nou, had hij ergens speelde in het hofje of zo, in Balzet in de discotheek, dan wie het gewoon er ook. Vol. Ja. En dat vond ik cool. Dat die lui gewoon de zeer vol kregen en ik dacht, dat wil ik ook. Ja, maar toen had je uiteindelijk in eerste instantie voor de Suvel-squallen. Ja. Keer. Ja. Wie is toen eigenlijk tijdens die opleiding echt wel met een muzikanten besteed? Wat concreter dan. Jij al helemaal best wat ont organiseren was destijds. Ja. Een beetje spelen. Maar wie het al heel serieus toen al? Nee. Maar die squalbands die nam ik wel heel serieus. Want het ging erom dat het optredenskoers kwam. Dat wie mijn droom eigenlijk. Het maakt het net uit hoe. Maar als ik maar een optreden kan doen, ik vond het hartstikke leuk om mensen te vermaken. En op een Suvel-squallen. Toen ik daar kwam, daar wie ik een squalband. Eigenlijk ben ik daar om naar de Suvel-squallen gegaan. Want we speelden een keer met squalbands in het hofje, in Balzet. En daar wie ik de Suvelband. En daar om en om spelen en dan weer dan wat orenbands. Maar ik vond die Suvelband, die vond ik eigenlijk wel heel goed. En daar zie ik een gitarist bij, Peter Maas. En die was echt cool, omdat Shen. En die stierde cool bij, hier een goede gitaar, een echt Fender. Maar een goede kop en en alles. Ja. En Evert weer er ik bij om te zongen. En die jongen die kon gewoon heel goed zongen. En ik vond het echt prachtig. En toen kwam ik op die squallen. En het eerste wat ze daar in die Suvel-saus zijn, want we hebben een aparte vereniging. Zoals die de saus en ik wel heeft voor de studenten. Hier wij als Suvel-squallen ik een soort saus.
naast squallen in Balzert. Nee, daar kon ik al je bands organiseren. Maar het eerste dat ik binnenkwam, toen kwam ik een jongetje in, die heette Gerrit Bielsma. En die zei, oh, dat speelt gitaar niet? Ja, ik speel gitaar. Nou, we moeten die erbij hebben, heb ik gehoord. Nou, geweldig. En nou, zo zie ik in de Superband. Ja. En nou ja, Gerrit en Peter, dat wie nou... Gerrit wie ik helemaal Stones gek. En Peter ik. Dus hun pretendeerden dat ze de key van Mick winnen van de Supersquallen. En of zo zeg ik hun eigenlijk. Ja, super cool. Dus je heel goed in dit geval boeteloze, ver weg artiesten. Ja. Neem ik ze maar even. Die slaan een keer voor televisie en een magazine en misschien de krant een beetje. Ja. Zeker in die tijd. Ja. Nog geen internet natuurlijk. Goed, dat toch in dit geval bij jonge mensen en als een soort voorbeeld broekt wordt. En ook als inspiratie dus. Ja, hij is eigenlijk... Zelfs in dat vierde Friesland, om het maar even plat te zeggen. Ja, tussen Santje en 24, dan ontwikkelt al die muziekstijl eigenlijk. Hè? Was het al juist, daar ontwikkelt iets in wat het wordt, zeg maar. En ik weet natuurlijk van mijn broers al, nou, Status Quo, Stones, Beatles, wie ik al opvoeding had. Maar toch hun waar ik nog meer besmet met de Stones. En daar komt ik de liefde voor de blues en zo uit voort. Via de Stones. Eigenlijk hoe hun blues spelen, dat vind ik de mooiste manier van blues spelen. Rommelig, maar toch ook wel op een popmanier. Ja, dat is ook zo. Het is popblues eigenlijk. Ja, het is popblues. Ja, rhythm and blues. De schema's zijn vaak bluesy. Ja. En ik ben absoluut popnoemer. Absoluut. Ja, er zit wel eens een echte blueskraker tussen. Maar generaal is het eigenlijk gewoon popmuziek. Ja, maar de basis is dan wel weer die blues. Ja, de schema's. En dus kiest ik... Ja, dat soort schema's al je erop zieken en Muddy Waters uitvinden en dat soort dingen. Maar ik wie meer inderdaad met popblues bezig. En Stones en Beatle dingen. Maar Gerrit die ziet... Ja, op een gegeven moment ik in een Beeldse band. En daar ging een gitarist Fut. En dat baantje mocht ik onnemen. Dus Gerrit zei, must met. En nou, wij naar het beeld. En daar trof ik dus Hendrik Elings, Hein-Jaap Hilarius, Anarium Blanksma. Echt te gekke muzikanten. En dat werd een hele oorwereld. Dat weer een nieuwe wereld. En wie dat een beetje de oerstap van de toekomst in de zuivel, ziekje en de wereld van de muziek op ziek? Ja, het wie nog net echt beroepsmuzikant werd. Maar wel, ik kwam in aanraking met natuurlijk, zoals Hein-Jaap. Ja, dat wie eigenlijk al een hele beroepsmuzikant. En die weer bevrienden met Rick Meijer. En nou, dat was ook een beroepsmuzikant. Dus ja, daar zeg ik bij op. Maar wanneer je bij die Wolderpunt West, dat zei ze van nou... Ik hier op een gegeven moment, ik speelde dus in die Beeldse band, mijn Hein-Jaap Hilarius. En dat is wel een sleutelfiguur, Sanien, want hij speelde optredens bij het buffet met live muziek in Friendseat. En nou, er speelden nooit muzikanten gewoon bij het eten. En toen zei Hein-Jaap een keer, zo stel dat ik een keer in het waan, een gitaar spelen en jongen. En als je maar altijd die bevalt, dan... nou, te gek. Dat ging van. En dus mij... En ik heb dat één keer diend. En toen zie ik als te gek dit. Nou kiest echt van... best gelijk een soort beroepsmuzikant, nou. Krijg je er heel voor. Ja, ik krijg er heel voor. Ja. Ja, die kratten bier, die is er altijd voor Christ. Ja, dat shit net op natuurlijk. Maar ik hier in één keer een soort bijbaan. En dat weer elke week. En dus ik speel 4 keer in de maanden. En op een gegeven moment zie je die horeca-ondernemer, wie Motel de Valk, die zie ik de catering van de Amel Lenstra Stadion. Nou, derde ik buffet met live muziek. Nou, dan zie ik al 8 optredens. Ik dacht, dit gaat lekker. Ja. En het scheelt me weer bij de HEMA werkje. Ja. Ja. Of bij de vakken vullen. Of... Zei iets. Heb ik respect voor hoor, mensen die dat doen. Nee, maar ik snap die wel. Ja. Maar ik dacht, dit is leuker. En dus ik dacht, nou, geen kaartjes mooi zien. Hier ik eerst van die grote plakkaten maken. Maar ja, ik smeet dat gewoon bij iedereen op tafel.
Ik dacht, ik kan mij het schelen. Ik wil ergens oorspelen. En dat kon wat opdringerig hoor. Maar ik hier was iets van, ja, als dat nou gewoon dorst, ja, misschien brengt het meestal op een idee. En dan belde ik wel meestal van, je die feestje en kist komen, nou, dat doe ik. En ja, en zo breidt dat zich uit. Hè? En ja, dat het een mooie leerskwal geweest, Motel de Valk. Maar daar spelen bijvoorbeeld Pieter Wilkes ik. En Gerbe Douwstra had er wel spelen. En nou, Reinoud, Freddy, die kon echt piano spelen ik en jongen. Dus dat was ook wel heel cool. En ja, dus zo ben ik eigenlijk beroepsmuzikant worden. Want dan kies het niet nooit denken. Ja, en wordt het serieus. serieus. En ja, wat wil ik je mooi? Ja, als het dan net echt oppakst, zeg maar, dan wie ik ergens in een laboratorium werken of zo. Maar eigenlijk is het hele leven wel een beetje toeval. Vaak wel, hè? Ja, toch. En dan hoor ik best direct wel met sabot met bezig. Dat dwingst het dan ook wel weer aan, hè? Het is Ja, misschien wel een combinatie van aan de ene kant toeval. ik Maar wel heel erg je best doen om dat toeval ja. te sturen dat het die kant op gaat. Ja, precies. Wat eigenlijk in jezelf zit. Maar best wel heel fanatiek met muziek bezig. Ja, En best met die gitaar bezig en met optredens. En ja, ze zijn op Suelskwal ik altijd. Volgens mij moest op beroepsmuzikant worden. En net zie je maar zien. And the rest was history. Eric Clapton en The Forever Man. Geweldig nummer trouwens. Fantastisch. Ja. Waarom je van kiezen? Nou, Clapton had een verschillende periodes. Clapton is eigenlijk mijn gitaarvoorbeeld. En als het mij eerst spelen, dan is het heel duidelijk jaren dat ik het van Clapton jatten. Hè? En ik vind het geluid wat hij in dit nummer heeft, gitaargeluid, dat is eigenlijk het gitaargeluid van Clapton waar ik mee opgegroeid ben. How many times must I tell you, babe? How many bridges I've got to cross? How many times must I explain myself? Ja, Forever Man en Eric Clapton. Onvregen. Tenminste, het staat op zijn lijstje. Tot mijn gastverhuurd, Arno van der Werf. We hebben een beetje het leven mij bespreken. En ze staan zo lekker dit heen eindigen willen straks. Maar dus hij zit alleen maar die muzikantenschap. Hoe staat een beetje inroegelen best op een gegeven moment. En professional worden best. Altijd gitarist, West en Bleun. Ja. Wanneer kan dat jong erbij eigenlijk? Ja, want in het begin zong ik nooit. Nee, dat was letterpersoon. Ja, eigenlijk in Motel de Valk, in dat ontstien. Toen moest het wel natuurlijk. Ja, want ook is net een hele jongen maar gitaar spelen. Alleen maar instrumentals, dat is... Dat is echt dodelijk saai. En dus die staat dus al in. Ja, het was wel met knikkende knieën een beetje. Maar ik dacht, ik zet terug, want ik wil dit. Eigenlijk de meesten die muzikant blauw is, zeg maar, dat zit gewoon van binnen. Dat doe je gewoon of zo. En echt in het begin, ik wil lui een keer spelen. Want ja, ik kreeg dus via die kaartjes ik ooroptredens. En toen stieg ik een keer in Vommels. En toen zat een keer fancy mij. Ik vind het zo slecht. Ik zei, ik hoop dat die gitaar in tweeën breekt. Godsamme. Ja, ik stieg gewoon in een volle kroeg, gewoon alleen nog te spelen. Ja. Maar dat heeft zo'n verschrikkelijke indruk maken. Nou ja, dat wist het nog. En... Ja, ik kon er eigenlijk wel om janken. Nou, kijk me voorstellen, ik leid ze net uit. Nou kan ik er weer nee, maar het is wel heel bruut. Maar, oh man, wat meestal zien die zezen kinderen. Als het kwam er gewoon om. Ik wie nog geen. Ik ging nog geen kop. Best een beetje als 20er. Ja, maar kijk wel met de figuurlijke honkbalknuppel. Ja, zeker. Ja. Had ik het idee. Of Ja, of hoe had hij daarvan hersteld? nou, gewoon terug in. Ik dacht, Kimmy, ik niks schelen dat je het vindt. Ik ga morgen weer. Morgen heb ik weer oor optreden. Ja, maar dat is het raar van dat soort gebeurtenissen. Denk ik dan maar. Een Ja. amateurpsycholoog hoog. Het is vreselijk. We wisten het nog. Ja, Maar het zet hij soms ook weer op een spoor. Dus ik denk, fuck hem all. Even populair zijn. ja. Ik ging terug. Ja, en dat is eigenlijk... Een soort verbetenheid wat het teweeg brengt. Of Ja, het is eigenlijk een soort drive. Dat steeds, ja, ik wil dit zo graag doen. En inderdaad, je kunt net iedereen te vriend houden. Maar het kan op een bizarre manier heel motiverend werken. Ja, Of de Horst, daar kun je mee op. Dat ken ik natuurlijk. ja.
Nee, maar van met net een zuurtje-achtig wezen. Dan, ik dacht, ik ben geen zuurtje. Ik zou me hier overheen zetten. Ja. En dat is een beetje... Er zijn een hoop horken op de wereld. Nou, dit ja, en maar meestal ben heel... als dat, want ja, door steekst in kop natuurlijk een beetje boven het maasje. Nou ja, dan is op het podium staan. En dan, we zullen eens even zien wat er gebeurt. Met de handen in de boes en een potje bier erbij. Ja, precies, ja. Maar het gaat gewoon om... Ja, ik liet natuurlijk ik nog mijn onzekerheid zien. Ja, en dan best een prooi. Ja. En dat Sasje ook nou nooit... Helemaal zwaar, dat is net een prooi geweest van het publiek. Het publiek met van die blauwe. De dierlijke kant van uw beschaving. Hè? Ja, nee, maar als bijvoorbeeld... Nou ja, maar Arie Kuipers, die ik... dat is heel grappig. Ik een soort sleutelfiguur. Om trots te zetten. Die hier dan duo Spotlight. En die dan Sint niks te merken. Maar hij moest zo lang spelen. Hij moest 11 uur spelen of zo. Hij zei, ik moet af en toe even mijn vreed houden. En dan moest ik al even zingen. Nou, ik zei, dat is oké. Doe mee. Gitaar maar als jongen. Maar inderdaad, ik heb van hem wel geleerd. Trots zetten. En volgende nummer erin beuken. De blik op en trog in. Want ons krijg ik heel erg leest van die meesten kruiden. Die ben echt... Nou, 3 keer dronken op een dag. Ja. Maar er zit niks te merken. En die kramen er nog volle dingen uit. Toch is er een moment. Hier is hij wat zettelen als muzikant in Friesland. Daar stinkst ik met de provincie uit. En dan gist richting Utrecht. Ja. Als ik een tijdje op Amsterdam oriënteerd lees ik. Wie dat een vlucht of wie het nieuwsgierig giet? Ja, ik hier een relatie die uitging. Nou, toen wil ik eigenlijk wel vluchten. En... Nou ja, toen hier ik om Peter Maas vragen, die gitarist van de Suvelband. Wist ook weer rond in Utrecht. Nou, hij zei, ik ga vrij op mijn werk. En een week later belde hij op. En hij zei, ik heb een appartement voor die. Nou, toen ging dat ging van. En ik wil ontdekken in Utrecht hoe het werken met muziek daar. En, want ja, ik wie Friesland eigenlijk, ja, zelden ik nog maar uit geweest. En ik dacht, nou, ik droomde van, ik moet toeren en ik moet een band starten en dat soort dingen. Maar Utrecht, ja, al je hele moeilijke muziek. Er zit een heel goed conservatorium. En dat is heel erg jazzgericht. En ik ben geen jazzman. Bluesman. Ja, precies. Maar ik hoor wel van jazz, maar dan wel de blueskant ervan. En... Dus ja, bijvoorbeeld Stingen, dat vind ik echt magnifiek. Maar er ben gewoon een soort maar moeilijke muziek, een soort fusion. Dan zie je daar het pothuis, dat wie een soort verzamelplek, de café Scooters van Utrecht, zeg maar. En dat wie de verzamelplek voor al je muzikanten. Maar daar kon ik het net helemaal vinden. En toen kwam ik in Amsterdam. Ik dacht, ik moet eens even naar een sessie daar. En daar kwam ik Gus Genzert in. En die had zingen hier met Herman Brood spelen. En die hier daar een eigen sessie. En ik dacht, ik zet me eroverheen. Ik ben vrij in, had ik spelen ken. En nou zei hij, dat is goed. Kist volgende week. Ik zei, hoe sa? Nou, mijn zanger gitarist die op vakantie, kist 3 weken nemen. You look like a rocker, man. You're a rockstar. ja, you look like a rockstar, zei hij. Nou, dat vond ik al heel wat. Nou, ik Bokken bellen, want ja, weer met knikkende knieën, iets nieuws, iets nice doen. Bokken bellen. Dat is nog steeds een hele goede maat voor mij. Die wennen ik in Haarlem, dus ja, die wie die trein ik. Ik zou dan over dat Mastwaan en een Gus, drummen. En we Joyce Grimes, dat weer een Amerikaanse bassiste. Nou, zij hebben die jong dient. Maar dat lukte mij. Het lukte mij om iets maar in dat café Del te zetten. En dat is wel heel leuk. In Amsterdam heeft gewoon een hele pop scene. Dus al je jongens die van Herman Brood horen, blues, soul, wat meer mainstream muziek. En daar kiest gewoon meestal maar informatie. En in Amsterdam heeft de hele toerisme erbij. Dus heeft de man die doen, heeft gewoon 100 man in het café. Ja, dat is een economisch verhaal. En dan kun je zitten vertellen. Ja. En dan hoor je oren maar net om 8 uur naar het kantoor. Nee,
et cetera, et cetera. En ik hier zelf betoogd, nou ja, dat toeren, dat wordt misschien niks, maar ik word gewoon elke dag met muziek bezig. En ik zie het elke dag in zo'n basisband. Of bij een toetsenist, of bij een gus, of bij een bassist. Of soms nam ik een 6 uur. En dat die ik 3 of 4 keer in de week. Hè. En dan ga ik in het weekend naar Rijnhout. Helemaal bij me van de Werf hier in Friesland spelen. En, maar dat heb ik 3 jaar dient in Amsterdam. En ja, helemaal opleeft. Ik wie nog 22 kilo ook. Dus, maar gewoon van het nachtleven. En dat realiseerde ik mij op een gegeven moment. Van ja, dat wordt alleen maar verlies. He? Dan moest wel eigenlijk sorry dat je op een gegeven moment een show krijgt, maar dat je in Paradies ook iets spelen. Of een concept. He? Dat ontbreekt bij die sessies volledig. Ja. He, want die springt op het podium en dem is het weer iets moois. En soms spelen ze maar hele goede meisken, soms is het helemaal knudden. Maar zoals mijn gus, die heeft mij leerd daar om hoe giest er naar het publiek om. Er moest meer naar het publiek, moest maar eens in praten, moest iets zeggen. En daar heeft hij me bij geholpen. Want hij Communiceren. Ja. Moest een verhaal vertellen. Ja, het blode bij mij steeds maar tot op een ronde van het podium heen. Ja, dat was net naar Sjen. Dus Gus zei, moest meer iets tegen meisjes zeggen. Probeer je het gewoon. Dus ja, het zie ik er op mijn bek in. Maar daar ben ik wel artiest worden, zeg maar. Ja, dat is wat oors is muzikant, hè? Ja, en gewoon, dat is een vermakelijke kant creëert. En dat is, eigenlijk was die er in Friesland wat minder just. Dat vind ik interessant toen in Amsterdam. Die lui zijn ooier willing en able en ze staan ervoor. Maar we hebben een enorme goede leerskwallen. Ja, dat was daar kan Gus voor bedanken. Dat leest voor de basics. Ja, want hij had dat enorm goed leerd. En ja, ik stierde gewoon voor iepen. En dan ging ik gewoon, hey, how are you doing? Is dat? Zo iets met zezetje meisje. You're a rockstar. Ja, precies. Maar dan bedenk dat, maak je die zelf groot. Want het mag, want het is die podium, zei hij. Dus dan moest het van. You suck my juice and you ate my brain. Fake for understanding. You know rock and roll addiction is a festering habit. I said you got to keep on playing like a paranoid rabbit. You know you hook me on your tail. You penetrate my soul. You make me feel the sting now of rock and roll. Yes, I'm a heart and soul. Daddy, rock and roll. A heart and soul, rock and roll junkie. Yeah, yes, I'm a heart and soul. Rock and roll. A heart and soul, rock and roll junkie. Harold Brood, een rock'n'roll junkie. Ja, het lijkt een beetje van hoor, want ik denk dat dit echt wel smakelijk is, of niet? Ja. Ja. Ja, ik vind Herman Brood vind ik echt fantastisch. Die gewoon zijn hele humor en zijn kunst en zijn dwannen litten en zijn nummers. Hè? En gewoon eigenlijk, hij had altijd helemaal zijn eigen fantasie dient. En dat kun je eigenlijk van hem leren. Want dat heb ik weer van Gus leerd. Gus die leerde dus ik bij Herman Brood van lid nooit iemand die beïnvloed ziet, maar door die eigen fantasie. En dat hier Gus dus ik heel sterk. En dus ja, dat waardeer ik enorm om Brood. Zijn kunst dat is gewoon lachen. Hè? En, Hoe vaak had je misschien live? nou, ik heb hem al vrij betiert jongt. Toen hier die een band nog maar David Hollestellen. Ja, Gus zit er toen ik wel bij. Er zitten ik wel orendrummers bij. Uit de jerdere periode. De Bombita's zitten er nog bij. Een keer in Nederland heb ik hem een keer jongen. Nou, echt. Toen speelde hij de hele gameshow op plot. En dat was zo magisch. En ik wat covers die. Maar letter hij is wel met Lademacher nog spelen zelf, hè? Ja, ik hier is een droom van. Want die gitaar van Lademacher en zijn toon. Heel sprits, dat is eigenlijk, vind ik eigenlijk de mooiste van Brood. En Lademacher is echt een rock'n'roller. En iemand een hele goede toon. Ik dacht, dat moet toch mogelijk zijn. Daar heb mijn spelen in. Nou, dat weer samen regeld. En ik hier het regeld. En noem maar op. Mijn ton van Scooters. Dienen we samen.
En we hier wat entree en nou ja, zo wat. En ik hier een basisband. En mijn Percy en mijn Fokke en Frank Bergkamp. En nou ja, ze hebben dat dient. Hij is gewoon oerloos geweest. Nou ja, kon ik even maar mijn held spelen. Ja, ja. Dus dat Maar was... kijk nog, had ze mij brood nooit zien, hè, Danny Lademacher. Nee. Toeval, maar Ja, nee, te let. Ja. Waarschijnlijk. Of hij wie kreeg net. Hij ziet soms ik weer in de radio's. Hè? En dan wie hij er gewoon net. Of zo. Hij is wel in de jaren 80. Ik ben tijdje waarom geweest bij brood. dat rock'n'roll verhaal van brood, spreekt hij dat echt gewoon? Ja, ik vind het... Has wat met seks, drugs en rock'n'roll? Ja, zeker. En- Ik heb iets mooi... En vies het Maar van gekke meisken. horen dat door of had er zelf ook wel een zwak voor? Gewoon. Nou, nee. Dat programma doe ik net. Nee. Ik ga net... Nou, een bier drinken vind ik leuk. Dat is redelijk normaal. Ik rookte altijd. Nou, daar was alleen maar mager van. Dan is het net meer. Maar dat is heel slecht voor die. Maar bier drinken vind ik leuk. Maar het moet net snuiverij en dat soort dingen. Ja, dat bedoel ik echt met de noors in de poeders en Nee. blauw, soep en whisky. Dat doe ik net. Want dan raad ik de controle over mijn eigen lichaam kwijt. Ja, dat is best wel een controlfreak, hè? Ja, enorm. Ja, dat is een groot nadeel voor mij. Nou ja, weer dit. Daar is ik niet voordeel mee, man. Nou, ik is er wel goed mee organiseren, zeg maar. Maar het jammer is, ik kan die knop net uitzetten. Want ik ben altijd jaloers op mensen die dat wel uitzetten kunnen. En dat laten gebeuren. Bijvoorbeeld Reinoud, mijn collega van Wijmen van der Werf. Reinoud is echt iemand die kan loslaten. Die had echt zoiets... Ik luister, die kan volle beter luisteren dan ik. En die kan volle iepener sjen. Dus dat giet meer wie iets uit. En dan luistert hij beter. En dan kan hij beter anticiperen. Maar ik heb altijd mijn eigen plaatsje. En dan moet iedereen dan maar inpassen. En dan, ja, dat is heel controlerig, wordt dat. En dat is wel vervelend. Maar ik leer dus van Reinoud altijd, let los jong. Maar Reinoud heeft me altijd geholpen, nou maar die projecten. Dat weer wel aardig van dit interview, want nou, kan je uitnodigen? Ja. Dan is het bedoeld dat ik mijn huiswerk doe. En dan doe ik gewoon lekker zitten, kist met een bak koffie. En dan krijg ik een epistel van die. Nou, ik denk, zij, zo'n pagina's. Ja, Jochen. Of niet? Ja, zelfs dat wist beter dan ik. Maar die hele levensverhaal, en dat vind ik fantastisch. Ik waardeer het zeer. Maar daar spreekt dat eigenlijk uit. Ja. Van, nee, ik ben Arno van der Werf. Ik doe dus misschien het interview, maar ik maak ze wel even... Nou, net uit arrogantie, maar ik moet voor die voorbereiden. Dat is, Ja, dat is de ultieme controlfreak, hè? Ja, ik denk dus ik altijd van, ja, wat me Willem Wat maar die willen dan vrij. En is er wel überhaupt wat te vrij? Ja, nou, dus ik moet die jongen helpen. Ja, ik moet Willem helpen, want dat scheelt hem werk. En dan moest ik het trollen. Dus ik had er een prode werk van aan. Ja, nee, dit kan wel in boekvorm. Nee, bewaar ik denk. Ik vind het heel erg leuk dus dat die in. Maar dat zei dus hoe toe wierst en bist nog steeds. Ja, daar kom ik net los van. Hoe ik net, toch? En dat komt ik een beetje uit mijn familie. Waar, ik heb een aantal broers en zussen die kunnen het wel een beetje loslaten. Maar ik dus juist hetzelfde hout. Hè, van weten wollen hoe iets gaat. En dat is net makkelijk boeten. Hè, maar bijvoorbeeld maar die sessies, dan lukt het mij wel weer. Hè, om dingen in te letten. Omdat, denk ik leert haast dat het mat. Ja. Of wordt het hem net? Nee, en het moest leuk wezen voor mensen. Want als je mensen die zeggen hoe het moet, en daar heb ik ik was een Ingerson steek of siephond of zo, nou echt spijt van. Maar dan kon ik betekenen van een oor, hoe een oor het moet doen. Ik hoef voor Siep net te bepalen hoe het moet. Dat moet hij zelf weten. He? Maar dat weet ik nou. Maar dat wist ik toen net. Schreeuwt er maar mooi gedicht toe. Ja, dat ging aan. Ja, want de best een schreeuwer, hè? Ja, ik vind het enorm leuk om teksten te schrijven. En dat komt eigenlijk bij mijn man bij. Want mijn man die had ik al je van die gekke fantasietjes. Dat giet ik de hele dag terug. Ook bij je komen had ze nog steeds al je verhaaltjes en dingetjes. Ik denk, dat moest al je opschrijven. Nou ja, en van die heid is het dagdromen wat onderaan. Ja. Dus Ja. de gebeurt van alles in de holle van Arno van der Werf. Dus. Ja, nee, maar dat is handig.
Voor een artistiek vak is het wel wel goed. Ja, maar dan mag het wel structureren. Hoor. Als zo'n shit het alle kanten op, dan komt het nergens meer. Hè? Nee, klopt. Ik heb wel, nou ja, hoe dat controlfriekerige. Ik heb een tijdje handen, nou, dan kreeg ik ze wat met iedereen ruzie. Ik dacht, hoe kan dat nou? Ja. Is dat? Bedoelt ze goed? Ja, ik wil die helpen. Ja. Hè? Zo wie het. Ja. En, maar dan werd ik dan ruzie. Ja, gewoon, dan ziet er gewoon zo controlfriekerig met dingen bezig. En blijkbaar voelen mensen dat benauwend. Ja, dat is helemaal niks, man. Nee. Dat is slecht. Ja. Dus ik heb dat therapie verhand. En dat heeft me enorm goed werken. Maar dat komt gewoon omdat het soms mensen wantrouwt. En nou, het komt net goed. Dan vul ik het maar vast voor die in. Ja, maar is nooit aan natuurlijk. Maar ja, dat weet ik nou. En nou ben ik 50. Nou weet ik dat. Mooi leeftijd, toch? Geweldig. Ja, en het ziet er heel zong uit, dus ik denk dat er nog wel een paar hierbij komen. We gaan staan zo naar het eind van prachtige peteer. Bij deze nodig die van een tijdje weer eens uit van deel 2. We zijn al lang wel. uit praten Ja, met mij graag. betreft. Maar goed, een van de oorleringen is een prachtig project best met Dwaan de Best. Ja, Venderwerf. ja, Dat is, doe best daar lijn. ja. En dan nodig ze nou een muzikant buiten. Dat is echt een soort wisselende, Ja, het is net iets een vast band. Ik heb nou... heel projectmatig dus. Ja, omdat ik eigenlijk mijn muzikant werk je wel die ik in het professionele circuit bezig ben. Even als voorbeeld, een Danny Ladema gezoek daar en hier samen op Ja, kennen? ja, Ik neem maar wat. bijvoorbeeld. Ja, Ja, oké. dit- Of Willem de Bil, die Ja. heb je oud bij. Nou ja, volgende week speel ik bij Noorderwien. Dan is Willo de Beeld erbij. Waar ik vroeger bang voor wie. En nou is hij mijn bassist. voor Noorderwien. Weet je Ja. wel? En We zullen hem uit elkaar zetten. nou zitten we in elkaars pool. Ja, dat is toch fantastisch. Ja. En dat vind ik fantastisch. Maar hoe mag ik verder Venderwerf duiden? Is het lekker frieken, sessies-achtig? Of is het toch voor Dijbel? Nou, het komt Al eigenlijk... is het mijn wisselende muzikanten om die heen, maar toch wel redelijk concreet was er met dorst. Ja, het komt eigenlijk voort uit die blues-sessies. En dat is eigenlijk het idee. Van als ik ergens speel, wil ik onder de naam Venderwerf spelen. Als ik alleen nog speel, ook zonder Reinoud spelen, zeg maar. Want dan pak ik een elektrische gitaar. En daar zet ik muzikanten omheen. En als ik het regel, meestal, dan jit het Venderwerf. En ik vind dat een leuke naam. En daar heb ik venderwerf.nl van maken. En nou ja, ik speel hier dus blues en rock'n'roll. En een beetje soul blues. Ik ben nou met blazers bezig. Om een beetje Frieske soul blues te maken. En ja, dat is zo enorm leuk. Hoe dat Fries mag toch nog even haar. Dus Ja. de Fries, Burgert, Ja, duidelijk. een Dus de provincie hebben we nu het West. diep Fries. Ja. Zelfs. En toch blues, soul. Dat is Ja. eigenlijk altijd Engels. Ja, En toch we draaien een noemer. Wij rieden toch. ja, Friestalig. ja, Dorst ik mij Wijman van de Werf. Je had 2 Ja. Friestalige cd's uitgebracht. ja. Maar ik in dit geval broekst een protte het Fries. Ja, omdat ik zo praat. Uiteindelijk bloot dat Engels, dat bloot via van die oudsten. Dat Fries ging het, dat zit Dat echt is een in beetje die... imiteren wat, weet ik veel, wat Mick Jagger zongt of wat Muddy Waters zongt. En dat imiteert. Maar dat wordt nooit die taal. Ik ben concreet waarom uit Amerika. En dan zie ik een rockabilly band in een kroegje spelen. Ja, ze winnen echt, nou ja, gewoon eigenlijk wat... nou ja, hier heeft ik zo'n hele rockabilly scene. En wat Willem de Rode bijvoorbeeld speelt het. Machine Band, Hay Fever. Maar het verschil is, dan juist dat Amerikaanse accent erbij. En dan denk je, oh ja, zo klopt het. Dat is het laatste stukje. Hè? Ja. Ja. En had ik Fries jong, dat komt gewoon beter met moe uit. Er gewoon Arno van der Werf, het Burgert en die is muzikant. En Ja, dat is een Jip Fries, zeg maar. En er is echt wel publiek voor Friese muziek. En dat vond, nou ja, Marius zit bij bijvoorbeeld een hele grote aanjager van. Maar ik zie maar Freddy en Reinoud, ik al de vehicles, de Wiegels Wirkelmachine. Toen waren het Wirkelmachine, toen waren het Wirkels. Dan heb ik bij gitaar spelen. Maar dat wie ik al Fries. En op een of andere manier, ja, het altijd het meest ziel. Want dat zat denkst. Dus zoals het altijd in die memmetaal denken blauwen. Dat is hetzelfde als
Dat vond ik wel mooi. Zo'n stikje in die oude krant hoor. Boer zoekt vrouw. En dan ben ik een paar Friesen ook die mij doen. Maar die maaien dan net in het Fries. Antwoord zie je. Wil ze door de leefde get? Nou, ja, dat maak je precies, toch in je memmetaal. Hoe gek is het blokkeren? Ja, Weet je? ja, alles voor de kijkcijfers. Ja. Amerika sprutsen, Ja. er is een feestje. Ja, nou ja, ik wie dus 50 worden. Best 50 worden boekenmandjes, zijn wij dan in Ja. geworden. ja, zeker, ja. Is dat nog een moment of denkst Ja, nee, het was eigenlijk ook wel een soort vlucht. Ik dacht, nou, ik zeg iets op social media en daar kun je net al de grote conclusies on vast plakken, zeg maar. Maar ik denk, hij dropt de tekst van net voor niks. Dit is blijkbaar toch een symbolisch momentje. Ja. Ja, Nou, daar komen die opnames, ik op wij. Die Friese opnames, maar blazers. En ik werkte nog steeds met Michiel Hogeboezem. En die mixt alles. En ik dacht, dat jou ook mezelf cadeau. Dus toen zeg maar wat kost. Ik kom daar. We beginnen iets leuks dan. En dat moest eigenlijk onthouden als het 50 best. En ik wil iets leuks van in Amerika met mijn vrouw samen. En dat is gewoon heel belangrijk. Dat in één keer realiseert hij dat of zo. Dat is dan, ik heb misschien nog 20, 24 hier. Nou, dan wordt het wel echt... dan met de loopstok, met de looprek. Straks. Ik krijg wat ouder, dus ik mij het zitten. Best officieel nog een oude lul. Klaar. Ja, ik word er rond aan. Verzet u niet, het is nog Xavier. Ja. Maar de beste nog. Ja. En Still Alive. En Kicking toch? Ja, zeker. Ja. Ambitieus ook. Even concreet, wat de komst gelukkig bij die Venderwerf project, zo neem ik het maar even naar de Noorderwind studio. Wat gisteren 40 met waan. Wat binnen plannen? Nou, ik wil er een album van mij zien. Ik een Friestalig album. Ja, en ik wil eigenlijk gewoon een groot concert of zo organiseren. Eigenlijk moet het in Neushoorn, in een grote zaal. En dan mijn heel soort meesten waar ik maar spelen. En ik, maar meerdere bands, want anders krijg je de zaal net vol. En misschien mijn gasten en Danny Lanemacher. Of gewoon iets leuks van. En dat die zelf ik cadeau aan. 50 jaar jong, zullen we het zo doen? Zo, lijkt me heel goed. Dank u wel. Dit is de kel en het is dat voort smelt. En als de bjemmen verdwijnen, de zinnen nog schiet, maar de baan voor het veld. Wij rieden erop, wij rieden.